Ja, omdat wie houden we nou voor de gek? En we hebben gewoon verloren. De Partij van de Arbeid heeft 0,3% minder kiezers gekregen. En GroenLinks 1,9% minder kiezers. Ja, we hebben een staatje, dat hebben we meegenomen. Omdat u zei, van, kijk nou eventjes goed naar die uitslagen. Ja. Ze roepen wel de hele tijd, we hebben een zetel gewonnen. En dat is ook zo. Maar ze hebben gewoon verloren. Ja, en dus het is meer de slacht, waar ik zo hekel aan heb. Is als politiek alleen maar gaat over campagne en zie ons er staan. En hopen voor de volgende. Dat je soort met kiesvereniging wordt van degene die toevallig de lijst aanvoeren. Ik gun het alle mensen om taart te eten. En zeker ook, ik heb gezien hoe hard Atje heeft gewerkt in de campagne. Dus dat die ontlading er is. En dat je blij bent dat je klaar bent. En dat die campagne is gevoerd. En voor alle vrijwilligers, snap ik. Maar alsjeblieft, als de analyse is, we zijn een geweldige beweging aan het maken. Terwijl de conclusie is, je hebt verloren in percentage. Er is één grote winnaar. Mm-hmm. Het was eigenlijk een strijd, ben je voor het kabinet of ben je tegen het kabinet? En eigenlijk werd er maar één iemand gezien, echt, die is tegen het kabinet. Dat is de boerenburgerbeweging. Ja. Er is een beetje sprokkelstem van Partij van de Dieren. Een beetje sprokkelstem van Volt. En de rest heeft verloren. Dus die hele beweging en het samenvoegen van de Partij van de Arbeid en GroenLinks van kijk eens, we zijn één, zeg maar min of meer gefuseerd en steun die bewegingen maken ons sterk, is gefaald. En wij werden een deel gevonden van het establishment. Is gefaald, dus ook niet verder mee doorgaan wat u betreft? Vind ik van niet. Ik ben voor linkse samenwerking, ben ik altijd geweest, blijf ik ook. Alleen hier zit een fusiegedachte achter. Dat we één worden. En we zijn verschillend. Ik heb liever dat GroenLinks zijn eigen merk versterkt. En wij ook. Dat de SP dat doet. Dat de Partij van de Dieren dat doet. En ik blijf dromen van een links land. Sorry. Voor de anderen. Misschien maak ik het in mijn hele